Jesse, niet sensatie zoeken, hè? Niet sensatie zoeken. We zijn heel hard aan het schreeuwen, ik heb er geen zin in. Is het mijn limo? Heel echt waar. Oh. Nou, het valt best mee. Laat ze maar lekker zelf. Ja, zolang mensen niet echt woest naar elkaar gaan worden en zo, dan moeten ze het allemaal lekker zelf uitzoeken. Is Milena nog boven? Ja. Die was boven, ja. Is die zit nu eten af te rekenen. We hebben rotti, sushi en Turks. Want Shelly die wou... Oh, Shelly wou trouwens helemaal geen Turks, hè? Milena! Goed. Hey, Shell, wil je rotti kip? Wat ja, een naam weet je. Oké. Stem op wie ik wil. Snap je, ik heb haar gewoon één stem gegeven omdat de contact tussen haar gewoon niet goed ging. Dat heb ik gezegd, klaar. Ja, je had het ook anders kunnen doen. Ik had het ook anders kunnen. Ik had haar gelijk 3 kunnen geven. Echt. Die mijn broodjes ervan uit mijn handen vallen. Ja, laat het maar lekker schreeuwen. Snap je, als zij het had, ze het ook gehoord. Weet je, het boeit me niet. En ik kan me gewoon zelf in de spiegel aankijken. Ja. En ik weet dat ze voor mij alles wel heel veel dingen hebben gedaan. Dat weet ik. Snap je, maar de laatste, het contact tussen Shelly en mij is gewoon verminderd. Daarom heb ik haar gewoon wel eens die stem gegeven. Om te hopen dat het in die tijd dat ik hier nog eventueel met haar ben, dat het wel leuk zou zijn. Snap je? Mm-hmm. En dan gaat ze mij nu een schuldgevoel aan praten. Even flikker op zeg. Echt. Ja. Onterecht wat ze doet. Ze is boos, ze begrijpt het. Ja, nou. Lekker laten gaan. Nee, ik laat het niet gaan, want het klinkt gewoon kut. Weet je. Gaan de reacties. Laten we even gewoon even de... Nou, ik snap haar boosheid, weet je wel. Maar ik doe nogmaals, ik weet dat ze veel dingen voor mij heeft gedaan. En ik stond ook altijd de goederen klaar. Snap je? En nu gaat ze mijn kutgevoelen geven om te zeggen, ik ben een wogelijk wijf. Nee. Daarom ben ik alleen, even flikker op, man. Wat denk je wel wie je bent? Echt niet, Lex. Onterecht, hoe zij nu praat. Onterecht. Echt. Door mij komt ze op de bank. Ik had er ook 3 kunnen geven. Er was helemaal, soms helemaal op de bank. Daarom zeg ik al, mensen moeten dat stemmen, ook al heb ik gezegd, moet je niet persoonlijk opvatten. Nee. Weet je, als ik jou naar huis wou hebben, Jordi, had ik jou 3 gegeven. Weet je wel, maar op een gegeven moment, je weet het gewoon, of op dit moment wil ik gewoon met de mensen blijven waar ik kon. Ja, en ik ben zo boos nu. Ja, weet ik, maar het is gewoon beter. En ik, het liefst heb ik heb gewoon geen zin meer in die shoot ook meer. Geen zin meer. Echt niet. Nou, mag je raar dat zo meteen voor de deur staat en visagist? Ja. Wil je wat drinken, Lex? Nee. Daarom ben ik alleen. Daarom ben ik omdat ik over lijken ga. Nou, echt. Zag ze dat? Dat zei ze, ja. Ik ga over lijken. Ja. Nou, echt waar. Als iemand echt altijd goed voor de mensen is, ben ik het wel. Tuurlijk. Ben ik het wel. Echt niet aan jezelf gaan twijfelen, hoor. Je hebt gewoon gedaan wat je zelf wilde. Nee. Dat is je eigen schuld. Dat ze maar normaal doen, ja. Maar ik vond de laatste tijd helemaal niet meer zo leuk meer. Nee. Waarom denk je dat? En ik snap ook wel dat ze zichzelf moet beschermen, weet je wel. En ik heb haar gewoon die stem gegeven. En ik weet je wel, om te hopen dat het even de tijd dat ze hier nu geeft, dat ze wat dichter bij elkaar komen. Maar het is nu helemaal niet meer. Nee. Maar waar had ik er al lang naar huis gewild, had ze gelijk 3 gehad. Ja. Overlijven. Dat heeft ze tegen mij ook wel eens gezegd, hoor. Ach, man. Ik ga even roken en dan... Even zen voor je shoot. Ja, ik heb niet iemand zo over me praat. Ik zit vast. Ja, en ik heb het misschien ook gezegd. Hou maar. Ik zit vast. Oh. Ja. Weet je, ik heb het misschien ook gezegd. Weet je wel, de laatste tijd door Zara, maar is het gewoon niks meer. En daar heb ik haar gewoon die 1 stem voor gegeven. Ja, maar schat, dat mag je toch ook doen? En dat weet je nu in dit ding. Ik ga niet zeggen tegen mij, ja. Daarom ben je alleen. En dan ga je overlijken. Precies hetzelfde heeft ze bij mij gedaan trouwens, een paar maanden geleden. Weet je nog? Ja, maar dat is hetzelfde als je stemmen geeft. Ik geef jullie ook 3 stemmen, maar ik vind het hartstikke lieve jongen verder. Maar ja,
Ja, het is gewoon zo. Ja. En buiten zal ik echt nog wel met hem de reguliere dwarsstraat ingaan en zal ik hem even voorstellen aan Marcel. Ja, maar dat meen ik ook echt oprecht, weet je? Ja. Maar voor nu, en dat krijg je nu, lieverd. Is het dit allemaal? Gewoon focus op jezelf, Lex. Jazeker. Shoot. Ach, flik, hou ga alsjeblieft bij me weg, maar echt geloof me, ga weg. Wat wil je doen dan? Wat wil jij doen dan? Ga doe je toch ook? Rare dingen. Het gaat over lijken, lijken. Ja, jij over ik, ga, maar ik ga als mezelf naar buiten. Ik ook, Shelly. Ik ga als mezelf. Oh ja? Ja, dan moet je je dingen nakomen, jij ook. Die je zegt. Dat doe ik ook. Ja, god, want je bent zo goed, Shelly. Ja, klopt. Niet mezelf en hij, hè? Ja, alles draait om Shelly. Nee, alles draait om jou. Als jij maar de winnaar wordt, als jij maar over lijken, gaan mensen in hun rug steken. Wat heb ik gezegd? De mensen die hier moeten zijn, die hier in de finale moeten zijn, heb ik gezegd, zijn de mensen die het langste moeten zijn. Oh ja, nog even mijn stem. Waarom heb ik jou een stem gegeven? Omdat je minder met me omgaat. Ja, daarom. Maar je stond wel daar in mij. Tot hier. Ja, maar toen omdat was het nog oké, maar de laatste toen was het meer. Nog oké. Ja. Ja, volgens mij heb jij echt spoken in je hoofd. Ik mag stemmen wie ik wil. Ik mag stemmen wie ik wil. Ja, omdat je bij het groepje hoort. Ik behoor niet bij me niemand. Ja, wel, je hebt geen eigen mening. Geen eigen mening. Oh, hebben wij geen mening? Hebben wij geen eigen mening? Zijn mijn stemmen. Die drie stemmen zijn mijn stemmen. Kijk, jullie hebben gewoon geen eigen mening. Ach, jij wel, man. Ja, ik wel. Je bent de beste, Shelly. Ik wel, ja. Je bent de beste. Shelly, we kunnen jullie van leren. Je bent top. Eigen mening vormen. Ja, dag. Kan je niet. Je bent top. Hoi. Jij ook niet. Geweldig. Jij hebt wat gevraagd? Echt. Nou, hoef ik niet nou, van jou. Zeker niet van jou. Wat een naam bent. Allebei geen eigen mening. Bah.